uitvaart van mijn dochterken. De felle dood, die nu geen wit mag zien, verschoont de grijze lien. Zij zit omhoog en mikt met haar een schicht op het onnozel wicht en lacht wanneer in het scheien de droeve moeders schreien. Zij zag er een dat wuft en onbestuurd de vreugde was van de buurt en vlug de voet in het slingertouwtje sprong of zoet viale zong en huppelde in het rijtje om het lieve lodderijtje. Of dreef, gevolgd van in een wakkerend troep, de rinkelende hoep de straten door, of schaterde op een schop, of speelde met de pop het voorspel van de dagen die deerst de vreugd verjagen. Of onderhiel met bikkel en bonket de kinderlijke wet en rolde en greep op het springend elpenbeen de beentjes van de steen. En had dat zoete leven om geld nog goed gegeven. Maar wat gebeurt? Terwijl het zich vermaakt, zo wordt het hart geraakt. Dat speelziek hart van een scherpe flits. Te dodelijk en te bits. De dood kwam op de lippen en het zieltje zelf ging glippen. Toen stond, helaas, de jammerende schaar met tranen om de baar en kermde nog op het lijk van haar gespeel en wenste lot ten deel te hebben met haar kaartje en dood te zijn als Saartje. De speelnoot vlocht, toen het anders niet mocht zijn, een krans van rozemarijn ter liefde van haar beste kameraad. O kranke troost, wat baat de groene en gouden lover? Die statie gaat haast over.